Nou, ik ben Hermia. Lisander. En wat wil je weten? Ik ben Theseus. Mijn naam is Hippolyta. Nou, hallo, ik ben Demetrius. Ik ben Helena. We hebben altijd zo één keer in het jaar bij ons op school houden we een soort van open podium-achtig ding. Toen heb ik een stukje uit een toneelstuk gedaan van William Shakespeare. Indien muziek het voedsel der liefde is, speel voort. Zonder liefde ga je dood. De liefde moet ook winst maken. De liefde? Je moet per se bij diegene zijn. Een enorme groot zaadje wat je in de grond stopt, wat je af en toe water moet geven en uiteindelijk komt daar een sterke, stevige bloem uit. Dat gaat gewoon... Ja, nou, ik had eerst iets met Demetrius. Ja, Demetrius zegt dat hij verliefd is op Hermia. Hermia. Ik heb gewoon het idee dat hij aan een infuus van blow en stickies en ik heb nu... gewoon vaag. Je proeft de schoonheid. Hermia. Maar goed, we hadden het over Demetrius. Een soort rotte appel die aan de voet van Hermia zit. Maar... Ik geloof niet dat ik me zorgen hoef te maken. Hoor. Met aan mijn linkerhand zo, hier zo, heel stevig. Hermia. Ja, we hadden aanvankelijk wat problemen. Laat ik zo zeggen, mijn aanstaande vrouw is wat jonger ook. Wat onstuimig daarom. Nam ook wat risico's. Theseus is een intelligente man. Een groot zakelijk instinct. Geestig, als het nodig is. Net zoals je een groot bedrijf runt, zo run je eigenlijk ook een huwelijk. En dan moet je er met z'n tweeën natuurlijk een hele gezellige en prettige tijd van maken. Dat hoort er helemaal bij. Ja. Hermia is supermooi. Dat weet ze zelf ook. Dat gebruikt ze soms ook wel dan. Hoi. Ziet ook bij mij op school. En zij gaat er wel voor liggen. Ze is heel lang al verliefd op Demetrius. We waren een tijdje samen en toen heeft hij het uitgemaakt omdat hij... Toen werd hij verliefd op een vriendin van mij. Ik heb ooit, weet ik veel, in een hele lamme bui iets met haar gehad. Ik word gewoon alleen maar een soort... dat heb ik de hele tijd überhaupt. Als hij iets zegt, word ik alleen maar een soort... Oh, een natte dwel. Dat. Zij haalt daar gelijk van alles in haar hoofd. Dat is echt verschrikkelijk. Doet pijn hoor. Oh, wacht even hoor. Is uit Spanje is even belangrijk. Hola, Demetrius. Sí. Me abro los ojos en tira como cuando estás conmigo, ya sabrás que te dirán. Sí? Hola. Nou ja, daar ben je er dus. Joep. Sorry hoor.